ben Sjaak Visser, geboren en getogen Twisker. En ik woon hier 60 jaar. Ik ben geboren in de doopsgezinde pastorie. Ik ben de grootste veehouder van Twisker, kan je wel zeggen. Want in elke kast zitten 50.000 bijen. Dus een rekensommetje leert dat je dan een miljoen beesten hebt. Maar die heb ik niet allemaal in Twist staan, hoor. Ik heb ze in het fruit staan en op een paar plaatsen in Twist verdeeld. En dan in de Wieringermeer. Dus op Twist staan er altijd met een stuk of 8. En ja, dat doe ik al 12 jaar, denk ik. Deze nog open, dat moet toch dicht gemaakt worden. Hier zie je de larven in zitten. Hier komen allemaal mannetjes bij je uit. En deze komen allemaal werk bij je uit. Voordat ik een kast openmaak, dan steek ik altijd een pijp in de brand. Want een beetje rook in de baai, dan zakken ze naar beneden. En dan kun jij ontvluchten die rook, dan kan ik goed in de volk werken. En daar gebruik ik geen echte tabak voor, het is gewoon een kruidenmengsel van hooi en al zulk spul. Het ruikt gewoon een beetje lekker. De baai die vliegt in een straal van 3 kilometer om zijn kast heen. En die bevliegt eigenlijk het hele dorp. Alleen zo, als je midden in de dracht zit, ja, is voor hem ook de weg naar huis veel korter. Dus zal hij meer halen. Maar in principe, bij mij thuis, kunnen ze het hele dorp kunnen ze bevliegen. Ja, de baaien die maken dus, ze halen stuifmeel en dat is voor de bestuiving van de planten. Ze halen ook honing en dat is dan voor de imker interessant. Want die honing, ik vind het persoonlijk heel erg lekker, maar die kan je dus ook verkopen. En daar kan je dus weer een beetje mee door uit je kosten komen, om het zomaar te zeggen. Nou, ik verwacht niet dat Twist nou zo verschrikkelijk veel zal veranderen. Die mensen die wonen hier en heel vaak werken ze alle twee. En die zijn misschien toch wat minder bij het verenigingsleven betrokken. Hebben daar misschien ook geen tijd voor. Dat is misschien wel het verschil tussen oud en nieuw Twist. Ik hou zelf erg van het verenigingsleven. En dat vind ik gewoon uniek. Ja, ik weet niet, waar je daar geboren zit het in je genen. Dus ik kan geen kwaad woord over Twist horen. Dan word ik opstandig. Twist is voor mij alles. Ik ben net een korte. Ja, gewoon alles wat er is, de rust, de mooie natuur. Ik vind met de natuur werken vind ik heel mooi. En zoals nu op het ogenblik in het voorjaar, dat vind ik gewoon prachtig. De natuur ontluidt allemaal. Je ziet de bomen prachtig van de ene dag van kleur veranderen. Dat vind ik gewoon schitterend. In april of mei zal ik ook nooit van Twisk afgaan. Want dat is gewoon de mooiste tijd, vind ik de mooiste tijd van het jaar. De baai over 20 jaar, ja, dan is er misschien iemand anders die mijn hobby overneemt. Misschien doet mijn zoon het wel, want die heb ook wel eens te kennen gegeven dat hij in mijn huis wil wonen. Nou, dan kan hij zo de hobby voorzetten. Het vervelendste wat ik meegemaakt is dat ik zorgens een keer naar het fruit zou met mijn baai. En ik had de kast op een kruiwagen gezet en toen reed ik over de steen. En toen sloeg ik met het hele circus over de kop. De kast uit elkaar en de baai achter Sjaakje aan. Dus toen heb ik al een persoonlijk record gelopen om binnen te komen. Toen heb het een kwartiertje geduurd voordat de rust weer gekeerd was. Eén keer toen was er dus ergens gespoten met gif en toen deed ik mijn kast open en toen kwamen ze er en masse uit. En toen heb ik echt... toen ben ik weggegaan, want ja, dat was... dat ben ik heel erg van verschoten. Dat volk heb ik ook vergast. Nou, maar die baaien die kun je overal kwijt, zoals Pieter van Druten hier nou weer een nieuwe boom gaat aanleggen. Nou, die is vooral ideaal. Prachtig plekje hier.